Ja, dat sind sie. Die Professionals. Nou, toen ging hij zo uitslapen. Wachtend op Marije. Dat hij uit de slipjes komt. Die is eruit gevallen namelijk. Appelsap? Appelsap voor jou. Oh, is. Wat is dat nou? Vooral wel. Ja, ja. Zatte mensen op de piste, pas op! Lekker poederen! Nou, Casper komt ook teruggelopen vanaf de Seppi's. Hij komt dus niet meer aan, krijgen. Nee. Casper, dat is wel een eind lopen vanaf Seppi's, is het niet? Oh ja, ah, zoiets. Held! Hey. En iedereen staat aapjes te kijken. Aapjes kijken, jongens. Zeker. Kijk. Oh, fireman! Ah, is die fireman? Daar gaat Ruben. Lekker een stukje off-piste. Wie is buitenom?
over de piste. Links voor ons. Hey. Is dit nou echt in de outback is dit, hè? In the middle of nowhere. Gelukkig staat het nog op film. Dat was een los teentje. En daar ergens links door die bossen zijn we heen gekomen. Off-piste tussen de boompjes door. Daar zitten we nou hier in deze skilift. En ook Gilbert. En Ruben. Ja, daar is Gilbert. Jump, jump, jump. Woehoe. Zo. En wat gaan we doen vandaag? Ja, de klote.
Wat dacht jij, Casper? Zo. Zijn we weer? Zijn we weer. Klein ommetje. Nee, helemaal niet. Perfect. Hierheen dus. Lekkere bochtjes maken. Dit is de clipper. Zat en gelukkig? Ik dacht, oh, iemand kent de weg hier wel. Ik ga Ivo achterna. Waar heb je je vriend Casper gelaten? Er was echt zo'n heel dun strookje van. Ja, Oh. die daar gewoon vlak over. Valt mee. Ja, ja. Daar zijn we. Compleet. Nou, kom net iets te laag uit om die lift te halen.